lang geleden woonde in een ver land een beeldschone prinses. Ze was zo mooi en lief dat vele prinsen haar hand wilden. Maar haar stiefmoeder was een boze koningin, die erg gierig was en steeds maar rijker wilde worden. Daarom moest iedere prins, voor zij de toestemming tot het huwelijk wilde geven, eerst iets heel moeilijks doen. En als hij dat niet kon, dan hakte de beul zijn hoofd eraf. En dan nam de boze koningin al het land van de dode prins in haar bezit. Daar er al veel prinsen waren geweest die met de prinses wilden trouwen, maar dat hele, hele moeilijke iets niet konden volbrengen, was de boze koningin zeer eigen. Op zekere dag echter meldde zich weer een prins aan bij de koningin. En omdat hij veel slimmer was dan zijn voorganger,